Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben vandaag met een mevrouw hier te HAVO. En deze mevrouw heeft natuurlijk een aantal problemen moeten ervaren hier te HAVO 1, complex van Lyceum. Mevrouw, hoe gaat het met u? Dit is het complex van HAVO 1. Ja. Hoe gaat het met u? Met mij gaat het prima. Maar als ik over de schoolleiding mijn beklag moet doen, dan doe ik het hier. Want ik ben geweest naar het ministerie van Onderwijs. Ik heb toen gesproken met de directeur mevrouw Bendanon. Want de meester deed al uit de maat. Toen heeft ze geïnterveneerd en ik heb een schoolverklaring van mijn dochtertje gekregen. Maar ik moest haar vanmorgen wederom komen ophalen, omdat ze andere zaken te doen is, bijvoorbeeld naar de dochter gaan of zo. Ik heb haar attest overhandigd dat de arts heeft opgesteld. Maar meester Gemen wil niet luisteren. Meester Gemen gaat met mij op de vuist. En heeft u geslagen dus? Ja, ja. Wanneer? Hier, vandaag, vanmorgen. Ik heb de politie ingeschakeld. Wanneer de meester de politie belt, dan springt de politie. Maar omgekeerd, dan sprinten ze niet. Want ik heb vanmorgen eerst mijn beklag op kantoor gedaan, justitie, en dan ben ik hier gekomen. Dus dan kunnen ze niet uitdrukken. Maar als ik niet had gedaan, dan rennen ze naar deze kant. Maar is er een reden waarom ze eigenlijk u... Ja. Mijn dochtertje is kringkleur en meester is kringkleur, maar omdat ik zwart ben, gelooft hij niet dat ik de moeder ben. Wel, ik ben de moeder van Daniel Viag Molgo. Ik ben haar moeder. Maar dan, hoe lang zit u al met dit probleem? Vanaf oktober. Ja. En heeft u heeft natuurlijk een paar bewijzen, verklaringen en zo. Wordt er daar nog niet gekeken naar?
De schoolverklaring heb ik. Haar rapport heb ik voor dit schooljaar niet gezien. Dat is wat er aan de hand is. Ik heb vernomen van een van die leerkrachten dat natuurlijk u gescheiden bent, waardoor u niet mag. Of ik gescheiden ben of niet, ik ben de moeder van dat kind en haar wettelijke vertegenwoordiger. Stronterij. U gaat dus niet meer naar de OD of de directeur. Heeft u toevallig misschien met onderwijs contact opgenomen? Ja, dat zeg ik. Ik heb met de directeur gesproken, mevrouw Bendanon eerst. En ze heeft geïnterveneerd. Ik heb die schoolverklaring gekregen. Maar ik moest haar vanmorgen ophalen. En de meeste blijven uit de maat doen. Je kan je kind niet ophalen wanneer je hebben wil. Of ik getrouwd ben of gescheiden ben, ik ben haar moeder. Begrijp je dat? Ik ben haar moeder. Tevens wettelijke vertegenwoordiger. En als we kijken misschien naar de politie. U heeft ze ingeschakeld, maar zijn niet gekomen. Voor vanmorgen zijn ze niet gekomen, maar gisteren waren ze er wel. Maar ik heb vanmorgen eerst mijn beklag op kantoor gedaan, justitie en politie, zoals mij geadviseerd is. En dan ben ik hier gekomen. Maar heeft u uw dochter intussen al gezien? Voor vanmorgen heb ik haar nog niet gezien. Laat me zeggen, ze was niet van mijn huis uitgekomen. Ze is vanuit die vader gekomen, want hij moet haar brengen. Want als je als schoolleiding niet op de hoogte van bepaalde zaken, dan moeten we je aantonen, wij zijn de ouders van dit kind. Dat is wat er aan de hand is. We gaan even naar de OD om te kijken wat er daar zich afspeelt en dan hoort u weer van mij. Ja, met plezier. Kijkers, u ziet het. Het is een heel probleem momenteel tussen leerkrachten en de ouders. Kijkers, momenteel te HAVO zijn er heel veel problemen. Een van de grootste problemen zijn dat de kinderen die attesten hebben ingeleverd, kinderen die ziek zijn, geen rap mogen maken. Er wordt aangegeven door de OD's dat zij heel veel vrije lesuren hebben. Maar ook deze mevrouw, heb ik vernomen, is al een aantal dagen hier alleen om haar dochter te bezoeken. De OD, meneer Gemin, wil geen gesprek met mij. Zegt dat hij geen gesprek wil voeren met Kulturo TV, nog minder met mij. En ook heeft deze mevrouw momenteel een verbod. Dus ze mag eigenlijk niet op het terrein van HAVO. Una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. www.kulturo.com for the generation then.